Zeeland zou maar wat blij zijn als de kerncentrale overgenomen wordt door het Rijk. De gemeente en de provincie hoeven zo op termijn niet meer op te draaien voor de enorme kosten als de centrale ooit ontmanteld moet worden. En verder in het Zeeuwse nieuws. Kleine vogels, maar grote schade. Een ZLM-tour van start in Zeeland. Goedenavond. En ineens was daar gisteren een brief van minister Rob Jetten. Het Rijk wil kijken of ze de kerncentrale van Borselen over kunnen nemen. De Zeeuwse gemeente en de provincie zijn nu nog groot aandeelhouder, maar zouden heel graag zien dat het Rijk de centrale overneemt. Gebeurt dat niet, dan dreigen ze vandaag zelfs met sluiting. Op dit moment is 70% van de aandelen van de kerncentrale in handen van de ZEH, de Zeeuwse Energiehoudstermaatschappij, de vroegere PESEM. De overige 30% zijn eigendom van het Duitse energiebedrijf RWE. Van de aandelen van de ZEH is de provincie Zeeland voor de helft eigenaar. De rest is verdeeld over de Zeeuwse gemeenten. De overheid wil de kerncentrale in Borselen langer openhouden tot na 2033. Wat de Zeeuwse aandeelhouders betreft kan dit alleen als de staat de aandelen overneemt. Hier in de studio is collega Remy Oppeneer. Remy, waarom willen die aandeelhouders nou zo graag dat die kerncentrale in andere handen komt? Nou, stel nou dat die kerncentrale eerder dicht moet dan nu gepland, in 2033. Dan moet die ontmanteld worden. Dat is een heel duur proces. Daar wordt een spaarpot voor opgebouwd, maar die is nu nog lang niet vol genoeg om dat te betalen. En daarom wil gedeputeerde Dick van der Velde eventuele problemen voor zijn. Een doemscenario zou zijn dat de kerncentrale stuk gaat en niet meer te repareren is. Dat we eerder zouden moeten sluiten. Dat gaat gepaard met financiële consequenties die eigenlijk voor de regionale overheden gewoon niet draaglijk zijn. Het gaat dan dus blijkbaar om heel veel geld als dat moet gebeuren. Hoeveel geld eigenlijk? Ja, dat is onduidelijk. De schatting van experts die we gebeld hebben, die lopen nogal uiteen. Van 600 miljoen moet ik zeggen, tot enkele miljarden. Dus dat zijn grote verschillen. Nou, in die spaarpot zit nu ruim 300 miljoen euro. Dus dat is bij lange na niet genoeg. En de rest zou dan betaald moeten worden door de aandeelhouders. En dat zijn nu nog voornamelijk de Zeeuwse overheden. Nou, gisteren was er dan dus die brief van de minister Rob Jetten, dat hij dan zegt, nou, misschien willen wij dat dan wel doen. Hoe reëel is zo'n scenario? Ja, de minister van Economische Zaken en Klimaat heeft aangegeven dat hij open staat voor oriënterende gesprekken. Nou, dat is natuurlijk een heel vaag begrip. Kan alle kanten op. Wat gedeputeerde Van der Velde betreft is het duidelijk als de staat de aandelen niet koopt. Er zijn er nog twee scenario's. En het ene scenario is dat een andere partij dan het Rijk zich meldt ten behoeve van overname. Kunnen we daar altijd naar kijken. Maar het andere scenario is natuurlijk gewoon in 2033 sluiten. Nou, dat is natuurlijk duidelijke taal van het provinciebestuur. Ja, hoe gaat dat dan nu verder? Ja, er loopt nog een onderzoek om te kijken of de kerncentrale veilig open kan blijven na 2033. En daarnaast zullen door de aandeelhouders en het ministerie heel veel gesprekken en onderhandelingen gevoerd worden. Van wat zijn de voorwaarden voor een eventuele verkoop? En natuurlijk welke bedragen staan daar tegenover? Hou ons op de hoogte, Remy, dankjewel. Tegen een man van 24 uit Den Haag is een celstraf van 3 jaar cel geëist voor de overval op een juwelier in Goes. De man gaf in de rechtbank toe dat hij de juwelier in augustus heeft overvallen. Dat deed hij omdat hij een gokschuld van 20.000 euro had. Bij de overval werden vitrines kapotgeslagen en horloges en sieraden gestolen. De officier van Justitie noemde het een hondsbrutale overval. De Hagenaar pleegde de overval samen met iemand anders. Een tweede verdachte uit Serenhoek moet later voor de rechter verschijnen. De Walcherse scholengroepen CSW en Mondia gaan samenwerken en dat is hard nodig, want het aantal leerlingen neemt af en ook het aantal docenten. Dus kunnen ze niet meer allebei alle vakken aanbieden. Als leerlingen een bepaald vak willen kiezen, ik noem een voorbeeld, Grieks. Als we niet zouden samenwerken, is de kans groot dat die vakken niet meer aangeboden gaan worden op Walcheren. Apart kunnen we dat niet blijven bieden en dan moeten we allebei misschien dingen gaan schrappen. En als we dat allebei doen, is het weg op Walcheren en zouden leerlingen van Walcheren af moeten. Jaren terug probeerden de scholen ook al eens tot samenwerking te komen. Toen mislukte dat, maar nu zijn toch echt de handtekeningen gezet. We hebben gemerkt dat de meeste mensen inderdaad het jammer vinden dat het toen mislukt is. Nou, dat geeft een goede basis om nu inderdaad, nu het echt noodzakelijk is, ook de stappen te zetten. En dat gaan we gewoon doen. De Walcherse scholen zijn niet de enige die samenwerken. Het Ostrea Lyceum en scholengroep Pontus hebben dat vorig jaar ook al aangekondigd.
De provincie betaalde boeren en fruittelers vorig jaar bijna 2 miljoen euro aan tegemoetkomingen voor faunaschade. Dat is het hoogste bedrag van de afgelopen 10 jaar. En bij die schade denken we dan vooral aan ganzen, maar vergeet ook de kleine vogels niet. Ja, die pikken daarin omdat ze voedsel nodig hebben. En ze weten in de natuur wat lekker is, dus ja, dan nemen ze de peer. Op veruit de meeste plekken in het land zijn de ganzen de grootste boosdoeners. En ook in Zeeland zorgen zij voor de hoogste schadepost bij boeren en fruittelers. Maar opvallend in Zeeland zijn de mees en de vink, die samen toch voor zo'n 350.000 euro aan schade hebben gezorgd. En dan met name in de perenteelt. Nu zien de peren in deze boomgaard er nog goed uit, maar over een maandje, als ze gaan rijpen, dan worden ze te zoet voor de vogels om te weerstaan. Er zijn telers in ons gebied. Ja, dan loopt dat echt gewoon in de tientallen procenten op een perceel aan peren die gewoon waardeloos zijn geworden door de mees die hem kapot heeft gepikt. En dan zien de peren er dus zo uit. En telers krijgen maar een deel van de totale schade vergoed. Vogels weghouden gaat niet zo makkelijk. We hangen wel linten op of hangen ballonnen op of een kanon om ze af te schrikken. Maar ja, ze zijn na 5 minuten weer terug en ze raken ook vaak gewend aan zulke maatregelen. Dus ja, schade neemt er misschien wel iets van af, maar onvoldoende. Is het ook niet een beetje een geval van het hoort bij de natuur? Jawel, zeker. We telen buiten. Vogels zijn ook buiten. Alleen we vinden wel dat we toch bepaalde schadelijke vogels of andere moeten kunnen beheren om een goed product te kunnen oogsten. Want ja, daar zijn wij ons inkomen ook van afhankelijk. Hoe gulzig de vogels dit jaar zullen zijn, weten we over een paar weken. Het is nog onduidelijk hoe lang de Middelburgse stationsbrug gestremd is voor de scheepvaart. Door de kapotte brug kunnen schepen nu niet langs Middelburg varen en dat kan nog wel even duren, zegt de provincie over de storing die gistermiddag begon. Het wegverkeer kan trouwens wel gewoon gebruik maken van de brug. De gemeente Hulst gaat aan de slag met het behoud van gratis kinderopvang. Dat zegt wethouder Dennis Steijaert nadat gisteravond de voltallige gemeenteraad daartoe opriep. De landelijke pilot met gratis kinderopvang in de grensstreek stopt volgende maand. De wethouder gaat nu naar eigen zeggen op zoek naar allerlei potjes die hij misschien kan aanspreken om de gratis kinderopvang toch te behouden. Het is al jaren vaste prik, de ZLM Tour. Die start in Zeeland met een tijdrit gevolgd door een volledig Zeeuwse etappe. En dit jaar is dat niet anders, want de etappekoers voor de profs begint vanavond in Westkapelle. En morgen rijdt het peloton een etappe van Middelburg naar Wissekerken. Die eerste renner die gaat vandaag rond 5:15 van start in Westkapelle dus. Daar staat ook verslaggever Jan-Jaap Corré. Jan-Jaap, over een klein uurtje gaat het daar dan dus allemaal beginnen. Met een tijdrit. Hoe belangrijk is die eigenlijk voor dat algemeen klassement aan het einde van de week? Nou, de verwachting is dat die tijdrit van cruciaal belang gaat zijn. Voor een vlakke etappekoers als de ZLM Tour is de tijdrit altijd al belangrijk. Want als er veel etappes in de sprint eindigen, ja, dan is het moeilijk om tijd terug te pakken. En die tijdrit is dit keer ook nog extra lang. Want ter vergelijking, vorig jaar in Heinkensand was het een proloog van 6,6 kilometer. En nu een tijdrit van 14,7. Meer dan 2 keer zo lang dus. Ja, en hoe groter de afstand, hoe groter de verschillen. En wie zijn dan de favorieten voor de eindzege? Nou, als we eerlijk zijn, dan is het deelnemersveld wat minder sterk dan in afgelopen jaren. De topsprinters die we straks in de Tour de France gaan zien, die zijn er niet. En ook de winnaar van de afgelopen 2 edities, Olaf Kooi, staat dit keer niet aan de start. Mike Teunissen, winnaar van 2019, is er wel. En hij staat dan ook wel tussen de kanshebbers voor deze ZLM Tour. Er doen ook 2 Zeeuwen mee. Timo de Jong uit Goes. Hij doet mee dus, maar verwachten hem niet bij de favorieten. Dat geldt wel voor Tim van Dijken uit Kolijnsplaat, die zich onlangs liet zien in de Giro d'Italia en echt bij de kanshebber staat voor deze week ZLM Tour. De ZLM Tour is speciaal voor Tim van Dijken en dan zeker de etappe die morgen wordt gereden. De polders van Noord-Beveland. Dit zijn de wegen waar Tim van Dijken al van kinds af aan fietst. Zijn achtertuin is donderdag het decor van de finale van de tweede etappe. Dat is eigenlijk wel heel gaaf. Zeker ook met de finish in Wissekerken, waar ik altijd op de basisschool gezeten heb. Ja, dat is wel heel speciaal. Tim van Dijken rijdt sterk dit jaar. Niet alleen goede klasseringen in de klassiekers, maar ook 2 keer top 5 in sprints in de Giro d'Italia. Dat is belangrijk voor de ZLM Tour, want 4 etappes van de 5 eindigen waarschijnlijk in een sprint.
ben gemotiveerd om te presteren. We gaan zien na de Giro wat er mogelijk is. Maar ja, ik voel me goed. Cruciaal wordt de openingstijdrit van ruim 14 kilometer in Westkapelle. Als een van de weinige sprinters kan Tim van Dijken dit ook. En nog een voordeel. De organisatie vertelde tijdens de parcourspresentatie dat ze rekening hebben gehouden met Tim. Het parcours is namelijk erg bochtig. Dus dat is mooi dat ze daaraan gedacht hebben natuurlijk. Ja, ik hou wel van bochten, op de tijdritfiets ook. En ja, het ziet eruit als een mooie tijdrit daar. Ja. Nou, het lijkt Tim van Dijken dus allemaal op het lijf geschreven. Ook spannend natuurlijk of hij het dan allemaal kan waarmaken, Jan-Jaap. En dat kunnen we allemaal volgen bij Omroep Zeeland. Zeker, we zijn er straks met een live televisieuitzending. Om 6:45 begint die. Dan praat ik even vooraf met de tweelingbroer van Tim van Dijken, Mick van Dijken, die vandaag onze analist van dienst is. En dan kun je vanaf 6:30 gaan kijken naar die tijdrit met commentaar van Martijn Katsman en Piet Eversdijk. Morgen zijn we er dan weer live met de etappe van Middelburg naar Wissekerke. Dan zijn we er om 2:30 met de uitzending tot en met de finish in Wissekerke. En ook online op omroepzeeland.nl hoef je in ons live vlog bij de dagen helemaal niets te missen van de ZLM Tour. Ja, veel plezier daar. Na de lichte regen van vannacht klaarde het vanochtend snel op en werd het lenteachtig met felle zonneschijn en af en toe wat stapelwolken. Morgenochtend is er nog kans op een enkele bui. In de middag en de avond weer volop zonnige periode. En voor vrijdag geldt precies hetzelfde. Dan nog even naar online, want daar aandacht voor de Zeeuwse afgevaardigden die wij naar het Regio Songfestival gaan sturen. Vandaag is bekend geworden dat rapper Sykes onze provincie gaat vertegenwoordigen in Limburg. Alle mannen zijn op de grind, kom maar los op een pakken stacks, nou leven ik all day. De liefde gaat zo voorbij, de leven gaat veel te vers, nou leven zolang je leeft. We moeten daar wel nog even op wachten, want het Regio Songfestival is pas op 9 november. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Daar natuurlijk ook alles over de ZLM Tour. Ik wens u voor nu nog een heel fijne avond.